welkom bij Boeien. Mijn naam is Paula en ik ben vandaag in de Kasteeltuinen in Archem. De Kasteeltuinen organiseert jaarlijks het ridderspektakel. Volwassen mannen in ridderpakjes die elkaar te lijf gaan met nepzwaarden. Dus ga eens even kijken waarom ze dat eigenlijk doen en wat boeit het eigenlijk. Oké, wat ik zei van die neppe zwaarden, dat valt dus best wel mee. Want het zijn best wel echte zwaarden die ze gebruiken. En ik vind het wel heel knap. Dit deden mensen vroeger dus in plaats van naar de film gaan of televisie kijken. En het is echt oprecht heel erg spannend eigenlijk. Want ja, ik wil eigenlijk weer terug om te gaan kijken. Nou, ik sta hier met de winnaar van het ridderspektakel. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja. Waarom werden dit soort dingen vroeger eigenlijk gedaan? Ja, dezelfde reden als nu zeker. Ja, en wat is dat dan? Voor de lol. Voor de lol. Maar waarom is het belangrijk dat we dat nu dan nog steeds laten zien? Want we kunnen nu toch ook gewoon naar de bioscoop voor de lol? Omdat u hier anders zonder reden staat. Oh, of niet? Ja, dat klopt. Ja. Nee, het is inderdaad heel erg waarom is dat belangrijk? kijken. Omdat wij is altijd de eerste les uit geschiedenis. Om te kijken naar het verleden? Om het heden beter te begrijpen. Kijk. Nou, ik ben weer terug uit de tijd van de ridders en kastelen. Nou, zo'n ridderspektakel, wat boeit het nou? Het is vooral heel erg spannend en leuk om naar te kijken, zowel vroeger als nu. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond en vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. Heb jij nou zoiets waarvan je denkt, ja, boeien? Laat dan even een reactie achter hieronder in de comments. En dan zie ik je volgende week heel graag weer terug bij Boeien. Doei!